Hoi, ik ben Lisa en je kent me misschien wel van het Zeemerblamke. Ja, dit weekend neem ik je mee op pad om achter de schermen een beetje sjen te letten van de admiraliteitsdagen. Waar je uit vanaf zijn, daar ben daar natuurlijk heel druk mee bezig. We gaan live uitzendingen doen, we maken video's, foto's, nou, noem het al maar op. En om toch een beetje accent te letten hoe dat eigenlijk in zijn werk gaat, probeer ik hem zo vol mogelijk mee te nemen en zo vol mogelijk te laten zien. Nou, ik ben nu onderwijs naar de Challenge of the Admiraal. Ik ben samen met mijn collega Jan. Jan is mijn cameraman. Jan is ook altijd met mij als we het blamke doen. Dus dat komt vast helemaal goed. Ik zou het leuk vinden als je hem even me vertellen wat je nou graag zien wil. Stuur het even in een reactie onder het videootje en dan kan ik daar een beetje rekening mee houden. Nou, we zullen even zien. Nou, we gaan even een interview opnemen bij Johan Vrieswijk. En Jan is achter me alweer nog wat beeldjes onder het shitten van de Challenge of the Admiraal. Daar maak je weer een mooi filmpje van. Ja, het moet al je nog een beetje wennen. Ik heb helaas net zo volle opname gehoord. Ik zal echt proberen om morgen iets meer te filmen. Dan kan ik nog krijg iets meer laten zien. We hebben je hoort in principe eigenlijk alleen maar een filmpje maken. Dus zo hele volle video nog echt weer net om te laten zien natuurlijk. Ik heb het filmpje gemonteerd. Alle beelden die we maken die knipt en plakt. Dus er is een leuk filmpje uitgekomen. Die is nu aan het exporteren, dus daar wacht ik even op. En ik zit hier in de redactieruimte in Dokkum. Ik kan wel even chillen, zo zit het eruit. Ja, normaal zit het spul natuurlijk al hier in de Westerijn. Maar we hebben hier alles hierheen halen om hier mooi te zitten te werken. Bij mij altijd een ruimtebroeken in het pand van Adema Architecten. Dan kunnen we lekker rustig zitten, dus dat is hartstikke mooi. Ik mag even wachten. Ik hoop je mooi weer te zien. En ik ga eens lekker naar huis. Doeg! Verrassend dichtbij. RTV en